Wij doen hier onderzoek naar alle akkerbouwgewassen en bemestingen en eigenlijk al het onderzoek hier voor de noordelijke akkerbouw biologisch en gangbaar bedrijf. Wij hier biologisch 50 hectare en 80 hectare gangbaar en daarop voeren we zo'n onderzoek uit. En waaruit bestaat het onderzoek voornamelijk? Het onderzoek bestaat uit rasonderzoek, bemestingsonderzoek, gewasbeschermingsmiddelenonderzoek, een bouwplanonderzoek van bepaalde vruchtwisseling testen en innovatieve landbouwsysteem, als een project als Plant Organic, maar naar meststoffen, een soort van daar bemesten maar gasklaver. Dus je werk van wat is daar mogelijk. Eigenlijk al het onderzoek wat je als akkerbouwer nou net op je bedrijf durven te doen, maar dat wij als proefboerderij dan wel uitvoeren kunnen, omdat het eigenlijk wel eens misgaan. Er zit Noord-Friesland bekend om zijn melkveehouderij. Hoe groot deel is de akkerbouw? De akkerbouw is Noord-Friesland, Noord-Grijnsland is een strook van 2-3 kilometer breedte langs de hele Waardzeekust. En wat vinden we daar vooral voor producten? Vooral poëtierapels. Dat is echt de basis van alle akkerbouwbedrijven hier. Wij hier ook fytobakken en heliosec en ze steen al met spierwater van het kistenwaskie en van de spuit en zo om op te vangen en dat te filteren. Dat de gewasbeschermingsmiddelen aanbrutsen worden voordat het water in het oppervlaktewater komt. Ja, want is dat iets waar de overheid echt heel erg op steekt, dat je hem dat zo vol mogelijk beperken? Ja, het waterschip die controleert steeds meer op afspeling van het hingemouwen en dat aantoont wordt, dan heb je een probleem eigenlijk. Dus daar ben we nou druk mee bezig om te zien wat zijn praktische oplossingen. En zeker ook met kistenwasken, dan heb je een heel soort water in één keer eigenlijk. En hoe je dat opvangen moet, dat is ook nou even de vraag. Daar ben we nou ook boeren aan het voorlichten van wat zijn er voor mogelijkheden. De toekomst is op zich een grote toekomst. De pootgot, die merk is groeiende, dat kennen we hier goed. Dus die merk die zal ook wel stabiel blijven. Dus je zegt nou wel dat er akkerbouwers bij komen? De grond is beperkend, dus er komen steeds minder akkerbouwers die steeds groter worden.